luistert naar de podcast voor DGA's. In deze podcast ga ik, Cor Spronk, in gesprek met andere DGA's. Over hun successen, maar ook over de moeilijke periode. Ga ervoor zitten en laat je inspireren. Vandaag ben ik in gesprek met Ronald Visser. Het is 11 januari dat we dit opnemen. We zitten in jouw het is niet atelier, winkeltje van het bedrijfsverzamelgebouw waar jij in zit en wat ook deel door je initiatief hier is. Eigenaar van Bas Uitzendbureau. En dan komt je vrouw binnen. Kijk eens aan. Nou, dat is mede-eigenaar, hè? Dus dat is helemaal goed. Nou, ze gaat weer weg. Dus helemaal goed. We kennen elkaar via MKB Nederland, regio Zwolle. Daar ben je ambassadeur van de gemeente Westerveld. Klopt. Van Dronten. En zo zijn we elkaar tegengekomen. En we zijn hier nu voor de podcast. Ik heb weer wat huiswerk gedaan. Actief binnen de politiek, binnen de VVD. Sinds 2020 voorzitter van het ondernemersfonds Westerveld. Dat is dan wat anders dan die agrarische stichting De Spoelplaats, hè? Klopt. Daar kun je straks nog wat over vertellen als je wil. Ja. Voorzitter geweest van Floria Corso Frederiksoord. En op dit moment vicevoorzitter van stichting De Tuinen Frederiksoord. Nou, dat zal waarschijnlijk met je verleden te maken hebben. Ja. 54, 55 jaar? 55 jaar. 55 jaar. Woont in Nijensleek. Getrouwd met Sascha, die net even binnenkwam en weer wegging. 4 dochters. 4 dochters. 4 zag ik. Ja. Hobby's. Ik zag een wekelijkse borrel met vrienden op donderdagavond. Mis nooit. Mis nooit. Wielrennen. Zeker. Je hebt wel een wielrenbuikje ook. Ja. Dat Die combi gaat goed hoor. Dat gaat helemaal goed. Goed. Heb je een favoriete voetbalclub? Ja, Old Forward in de buurt. En ik volg Heerenveen wel. Heerenveen. Ja. Okay. Muziek? Lastig, want dat is heel breed. Dus niet, ja, lastig klinkt wat raar, maar ik kan genieten van een concert van Normaal. Maar ik ben ook wel van Danny Vera. Okay. Dus dit is wel heel breed. Ja. Dus niet specifiek een bepaalde richting. Nee. In de auto veel Radio 1 aan. Ik ben wel van wat gebeurt er in de wereld. Ja. Maar Sky Radio met de kerstmuziek mag ook rustig een dag. Ja. Geen probleem. Nou, mooi. Ja. En wat voor auto rij je dan? Ik heb meerdere auto's, maar ik rijd het liefst in mijn Dodge. Dat is uit mijn besmetting vanuit de jaren 80 dat ik in Amerika gewerkt heb overgebleven. Dus toen ik een paar jaar ondernemer was, heb ik mezelf toch verwend met een Dodge. En vorig jaar heb ik een nieuwe gekocht. Daarnaast heb ik ook nog zo'n pick-up Dodge Ram is dat? Ja, Dodge Ram. 10 cilinder, 8 cilinder? 8 cilinder. Ja, 5,7 liter. Oh, lekker. Veel pk's. Ja. Ik ben niet van het elektrisch rijden. Helaas. Ja. En, maar daarnaast heb ik ook nog een oldtimer Mercedes. 83. Een 300D. En een Land Rover Defender. Ja. Dus ik wissel nog wel eens wat af, zeg maar. Ja. Maar het is wel een beetje stoer, zeg maar. Ja, en no nonsense. Ja. Lees je wel eens boeken? Ja, Lars Kepler. Een beetje Zweedse detectives, zeg maar. Vind ik wel leuk. En ik lees nog wel eens een los iets op het gebied van management. Dat ik denk van, goh, daar wil ik iets van weten. Weet je, Covey heb ik wel gelezen. Eigenlijk alles wat op mijn pad komt. Maar als je zegt, wat lees je het meest? Ik lees elke morgen de krant. Oké. Ja. Daar is dan welke? Het Dagblad van het Noorden. En onze schoonouders wonen achter in de boerderij bij ons. Die lezen de Stentor. Dus dat wisselt over de dag nog wel eens. Dus dan pak ik s'avonds de kop uit de Stentor. En dan ben ik regionaal goed aangesloten. Ja. Nou, helemaal goed. Want podcasten, we zijn erin. Je luistert in de auto dan Radio 1. Ja. Luister je ook wel eens een podcast? Ook wel eens een enkele keer. Maar dat is dan meer s'avonds. Oké. Ja. Niet in de auto. Ja, gebeurt. Kun je er dan de rust voor vinden? Net als met een boek lezen. Ja. Mensen zullen dat misschien vreemd zijn, maar ik kan rustig wel op de bank zitten. Want je dochters, hoe oud zijn die? Moet goed nadenken. 21, 17, 14 en 12. Oké. Ja. Is allemaal nog thuis wonend? Nee, de oudste die woont deels bij haar vriend in de Achterhoek. Die doet het laatste jaar Dronten, Hoge Landbouwschool. En die doet een afstudeeropdracht bij een bedrijf in Doetinchem. Dus dan is het 3 dagen in de week in de Achterhoek en 4 dagen in de week thuis. En ze moet ook nog wat werken voor de kost, dus ze melkt veel bij klanten van ons. En dat doet ze op die 4 dagen dat ze hier in de regio is, zeg maar.
Oké. Ja. Oké, Dront, dat zat er denk ik, kan ik even je in de gaten houden, maar dat hoeft dan niet meer. Nee, want de kamer is al opgezegd. Ja. Oké, heb je iemand waar je tegenop kijkt? Een idool of iemand zegt van, nou, dat was voor mij nou echt wel een voorbeeld. Nou, nee, niet specifiek. Ik kijk nog wel eens tegen bepaalde ondernemers op waarvan ik denk, goh ja, die zijn ook met niets begonnen. En ik vond Henny van der Most altijd wel inspirerend. Niet dat ik nou tegen hem opkijk, maar wel inspirerend in de zin van, hey, joh, je moet het ook gewoon doen. Je kunt van alles aan het papier toevertrouwen, maar je moet het ook wel gewoon doen. Als ik kijk naar die familie van Eert met de Jumbo, zeg maar, dat vind ik dan denk ik, ja weet je, keep it simple. En doe gewoon waar je passie hebt zitten, zeg maar. Ja. En dat vind ik altijd wel iets wat mij triggert in mensen, zeg maar. Maar dat kan ook, ik heb in mijn klantenkring ook wel een paar agrarische ondernemers zitten die ik al lang ken. Waar ik dat gevoel ook wel bij heb. Ik denk van, ga het gewoon doen. Volg je passie en kijk niet te veel achterom, want er gaan ook wel dingen mis. Maar blijf gewoon focussen en doen waar je goed in bent. Nou, ja. Uit wat voor nest kom je eigenlijk? Ik kom uit een winkeliersfamilie. Mijn moeder heeft een maatschap gehad met 2 broers. Ik kwam uit een gezin van 13. Die hebben een aantal supermarkten in het verleden gehad. Dus dat zit ook nog wel een klein beetje in. Ik betrap mezelf er wel eens op dat ik thuis mijn kinderen gewoon niet vraag iets te doen, maar gewoon bestel. En daar zijn wij thuis eigenlijk mee belast. Er werd ons nooit gevraagd, wil je dat doen? Maar het werd een beetje gedelegeerd. Jij doet dit, jij doet dat. En dan met elkaar alles klaar. En hoe gaat de jongere generatie daarmee om? Hoe reageren ze? Kinderen hebben weerstand. Wat zeggen ze aan papa, maakt er eens een vraagje van? Of? Ja, nou in die trend. Hè? Ja. Mijn vrouw zegt het ook wel eens. Van, goh, je kunt ook gewoon even vragen. En dan krijg je ook wel een positief antwoord. Maar dat zit er bij mij nog wel eens een beetje in. En ik moet zeggen, we hebben een hele goede jeugd gehad. We moesten altijd meewerken in het bedrijf. En ouders hadden dan die supermarkt en zomers hadden ze ook nog wat kampwinkels op campings. Dus zomers was ook altijd best wel hard werken. Maar we hebben het altijd goed gehad, weet je, eten en drinken was nooit een issue. En financieel in die zin ook niet als wij later, toen we ouder werden, een auto mee wilden hebben het weekend. Om ergens naartoe te gaan was ook allemaal geen probleem. Studies was ook, alles wat er moest komen was er wel. Maar we waren ook wel altijd aan het werk. En daar heb ik denk ik mijn drive ook wel een beetje uit meegekregen. Zeg maar. Ja. Ik zag voor ons MAVO gedaan en toen RLMS, daar heb ik ook maar geweest aan Rijksmiddelbare Landbouwschool. Niveau 4. Niveau. Ja, inderdaad, ja. En toen hield het op. En hoe kwam dat nou dat je echt naar richting die landbouwschool ging? Nou, toen mijn ouders hebben op een gegeven moment de winkel gesloten. Toen was ik 15. En een meisje wat bij ons in de winkel destijds werkte, zei van, goh, anders moet je eens naar mijn vriend gaan. Want ik ben natuurlijk ook wel een beetje ADHD. Ik ben wel van oorsprong wel een druk mannetje, zeg maar. En die heeft werk genoeg. Dus zo ben ik bij haar vriend, inmiddels zijn ze al lang getrouwd natuurlijk, bij Jaap Room terechtgekomen. En daar heb ik leren melken. Daar is eigenlijk mijn liefhebberij voor koeien ontstaan. En weet je, dan zit je op de MAVO en dan wat vervolg. Nou, dan ga je naar de landbouwschoolen. En daar kijk ik ook met heel veel plezier op terug. Schitterende tijd gehad. We ontdekten het bier drinken, we ontdekten de feestjes, we ontdekten dames. Zuurfeesten. Ja, toen mag alles. Ja. En daar stond je niet bij stil. Met onze vriendengroep hebben we het daar ook wel eens over, weet je. We hadden geen gebrek aan geld, want we moesten altijd wel werken, dus dat was ook geen issue. En dat was autorijden, bier drinken, voetballen en veel leuke dingen doen. En veel meemaken. En op een gegeven moment na die studie, weet je, toen kwam ik iemand tegen in de stuifstandbar in Wolvenga. Die had in Amerika gewerkt. Bij een zekere Johan Zijlstra. Hij zei, neem daar maar contact mee op. Als je hem belt, kun je zo bij hem aan het werk.
En dat heb ik gedaan. Dus met vliegtuig naar Seattle, van Seattle naar Yakima. Ja, we hebben het in het voorgesprek over gehad, maar je bent gaan werken in Amerika of Canada? Nee, Amerika. Amerika. In Amerika. En, Was dat van tevoren de bedoeling voor een jaar? Of was dat voor jou, ik ga naar Amerika? Nee, het was kijken wat er in de wereld te koop is. Dat was het. En het stond niet vast. Je had toen een groene kaart voor een jaar. En ik had een jaar round ticket, zeg maar. Dat je als ik eerder weg wilde, kon ik wel eerder weg. Maar nee, ik heb het jaar hartstikke goed doorstaan. Wat heb je dat gedaan? Koeien melken, insemineren, lepmageroperatietjes, speenamputaties bij koeien, leren koeien doodmaken. Klinkt allemaal heel raar, maar eigenlijk gewoon alles met koeien. Maar daarnaast ook maishakselen, gras maaien en allemaal in het groot. Een bedrijf met 5000 koeien. Ja, weet je, een totaal andere wereld. En ik heb Amerika leren kennen als een land van, ja dat klinkt raar, maar de onbegrensde mogelijkheden, die waren er destijds wel. Er is inmiddels allemaal wel iets veranderd, maar ja, daar kon je nog met weinig beginnen. En daar lagen best wel kansen. Maar het werd mij wel duidelijk dat mijn toekomst niet in Amerika zou liggen. Waarom? Ja, ik miste toch gewoon vriendschappen, vrienden, dat soort dingen. Was het dan voor jou dat je zegt van Amerika was echt wel, dat ging wel om het werken? Ja, en mijn zelfstandigheid ontwikkelen. Weet je, we hadden natuurlijk 0 contact met thuis. Bellen was $7 per minuut. Dus dat deed ik af en toe even. En vrienden en familie stuurden wel brieven en andersom ik terug, weet je. Maar je was echt op jezelf aangewezen. Maar het was misschien anders geweest want als je daar een vriendin had gekregen. Ja, ik heb daar wel wat gescharreld, om het maar zo te noemen. Ja. Maar nee, dat had gekund. Maar ik had in de loop van het jaar wel voor mezelf duidelijk van, goh, ik had misschien nog wel nog een jaar gewild. Maar mijn toekomst zou daar niet liggen. Nee. En, was het dan toch dat je zegt, de cultuur sprak je minder aan? Of? Ja, de cultuur, maar ook wat ik zag is, Amerikanen zijn enorm gastvrij aan de voorkant. Maar niet altijd even gemeend, weet je. Het is meer naar de buitenwereld toe. Ze zijn wel enorm op zichzelf. Dus in het begin even heel erg hartelijk, maar dan daarna je niet meer vragen of zo. Nee. Of je moet weet je, natuurlijk, je kunt je bij bepaalde communities aansluiten. Maar daar moet je ook voor voelen. En, dus de ervaring heeft mij wel heel zelfstandig gemaakt. Ben je steeds op dezelfde plek geweest wel? Nee, ik ben in de staat Washington geweest en ik ben in Californië geweest. Ja. En ja, weet je, ik kijk er met een heel goed gevoel op terug. Nog steeds. En ik zeg ook wel eens, weet je, ook tegen mijn eigen kinderen, ga maar eens een jaar weg. Gewoon naar de andere kant van de wereld, beleef het maar eens. Want het vormt je ook. Zou je dan weer Amerika aanbevelen of zeg je, maakt eigenlijk niet uit, ga eens in een ander continent? Nee, niet specifiek Amerika. Nee. Mijn dochter, de oudste dochter, heeft vorig jaar 2 maanden stage gelopen, ook op een melkveebedrijf. Maar dat was meer omdat daar een lijntje ligt vanuit ons, zeg maar. Maar dat hoeft niet. Maar het is gewoon goed om eens een andere cultuur en een andere wereld te ervaren. En linksom of rechtsom vorm je dat toch voor een deel. Ja. En die ervaring pakken ze je nooit weer af. Oké, en kom je terug uit Amerika, kom je in Nederland. Moet je de kost verdienen. Had je toen gelijk van, ik wil ondernemer worden, of zat dat toen nog niet zo? Nee, dat is op zich nooit een issue geweest in de zin van, goh, ook niet vanuit thuis dat je moet ondernemen. Nee. En ik heb wat met koeien. Dus het lag heel erg voor de hand dat ik, hetzij bij een boer of bij de agrarische bedrijvenzorg aan het werk zou gaan. En ik ben bij AB, bij de agrarische bedrijvenzorg, terechtgekomen. En eerst als klauwverzorger en melker. Daaromheen ook veel bouwklussen gedaan. Ik had misschien, want het heeft wel gespeeld, misschien ook wel timmerman aannemer moeten worden. Maar weet je... was dat in die tijd ook al, dat ze ook al naast het hele agrarische ook al veel richting de bouw deden? Ja, oké. Toen al. En, maar weet je, ik deed ook wel dingetjes zwart.
klusjes eromheen. En ik ging ook naar Denemarken te klauwbekrappen een aantal weken per jaar. Omdat daar veel geld te verdienen was. Dus dan nam ik vrij van overuren en dan ging ik een weekje in Denemarken. En dat was natuurlijk ook ondernemen. Ik heb met een collega die inmiddels niet meer leeft, met App, gingen wij wel op 1 dag bekappen in Luxemburg. Dus dan reden we hier 's morgens om 3 uur 's nachts weg. Waren wij om 7 uur met de bekapbox in Luxemburg, bekapten we die dag 200 koeien. En wij waren 's avonds om 12 uur weer thuis. En een ander maakt zich een week zenuwachtig, want die moet met de auto naar Luxemburg met vakantie. En de auto moet 3 keer een beurt en bedenk het allemaal. Ja. En wij gingen gewoon rode diesel in de tank. En dagje naar Luxemburg. Ja. Ja, hoe sta je erin? Ja. En dat, weet je, dat zijn wel dingen, dat heb ik nog steeds. Soms moet je de dingen ook gewoon gaan doen. Ja. En mijn uitdrukking is ook nog wat brandend en brandend, maar we gaan het wel doen. Ja. Ik vond het wel mooi, je zei van, ik had misschien ook net zo goed aan een bouwbedrijf kunnen starten. Ja. Is dat, omdat je zegt, de techniek spreekt mij wel net zoveel aan als het dier en als het, Ja, ik ben wel van het bouwen. het agrarische? En we hebben een boerderij uit 1750 in 1994 gekocht, mijn vrouw en ik. En die hebben we ook met eigen handen zelfstandig verbouwd. En wel wat hulp van een aannemer of een elektricien. Maar we bedenken het allemaal zelf. En ik ben ook wel zelf dan metsel ik die stenen zelf wel. Ja, en dat heb ik nog. Dus in dat opzicht had dat ook gekund. Maar ja, het is maar net welke weg kom je terecht. En ik ben tussen die koeien terechtgekomen. Ja. En ik melk nog af en toe. Als het in de planning bij ons paak loopt, dan ben ik zeker niet de beroerdste om te zeggen van, hé joh, ik melk zelf wel een. Ik neem tegenwoordig wel graag een van de dochters mee. Is ook gezellig. Ja. De 3 dochters kunnen al melken, de jongste nog niet. Ik moet ook zien of dat met de jongste ook gaat lukken. Die is wat bang voor die grote dieren. Maar de oudste 3 die melken ook met regelmaat. Oké. Ja, en daar geniet ik ook van. Dat ze dat werk willen doen, maar ook dat ze gewoon het doen, zeg maar. Wat is tegenwoordig de gemiddelde grootte van melkveebedrijven? Het hebben over een aantal koeien die gemolken worden. Gemiddeld, het bedrijf zit er wel gauw op 100 koeien. Er zijn best wel veel bedrijven die daar nog onder zitten hoor. En wil ik ook zeker niet daarmee tekort doen. Maar ik denk dat de gemiddelde bedrijfsgrootte wel richting die 100 koeien gaat. Dus dat is eigenlijk in de afgelopen 20 à 25 jaar wel... Ja, enorm gegroeid. Gemiddeld 60 denk ik aan de gemiddeld 100. Ja. Goed, en er zijn ook heel veel grote bedrijven met 200, 300, 400 koeien. Ook wel hier in de regio. We zitten hier in een gebied, de Kop van Overijssel, Zuidwest-Drenthe en Oost-Friesland. Dat is gewoon een weidegebied met veel melkkoeien. Een stukje akkerbouw, ook nog wat bollenteelt. Maar het weidegebied is het grootst. Ja. We hebben 450, dan zoom ik maar direct naar ons bedrijf toe. Ja. We hebben 450 boeren als klant. Of agrarische ondernemers als klant. En ik denk dat daar zeker 400 bedrijven gewoon melkveehouderijbedrijven zijn. En er zitten wat varkens en wat pluimveebedrijven tussen. En wat bollentelers, akkerbouw. Wat gros is melkveehouderij. Ja. Ik vind, daar gaan we zo meteen in een klein stapje terug. Want ik vind het wel heel mooi. En je hebt 300 man aan het werk, hè, mind you. Dat is echt, dat hebben we het hier niet over een klein bedrijf. Dat is echt, je hebt wat moois neergezet samen met je vrouw en met je team. Even terug, je komt van school, gaat naar Amerika, komt terug, gaat hier bij AB Oost ook zeggen, gaat werken. En dan heb je eigenlijk alle facetten, wat als je nu bijvoorbeeld 4 dingen zou noemen, wat je daar echt geleerd hebt, waardoor je, toen het uiteindelijk 2012 was, dus even het is goed. Die omslag wil ik straks er even over hebben, maar kun je 4 dingen noemen of 3, 4 dingen? Dat is echt wat ik... Nou, wat ik daar geleerd heb is wel van, zeg wat je doet, doe je wat je zegt. Ik heb op mijn kaartjes altijd staan, afspraak is afspraak, maar dat heb ik daar wel geleerd, weet je. Want daarmee hou je de relatie altijd goed. Je kunt niet altijd iedereen blij maken, maar hou je wel gewoon aan de afspraken die je maakt. Dus dat is voor mij wel een hele wezenlijke. En dat is intern in de organisatie, maar ook met je klant. Dus wees klantbewust. Was dat ook iets wat ABO's echt uitdroeg? Dat werd binnen ABO's in die tijd vanuit de coöperatiewaarde ook zo benoemd. Weet je, het was natuurlijk coöperatie, dus je hebt te maken met ledenbelang. En dat paste mij ook wel, want dat zit ook
ja, hoe moet ik dat zit in mijzelf ook opgesloten om zo te willen werken, zeg maar. Ja. En dat is één ding. Daarnaast heb ik ook gezien en ervaren van, goh, als je dingen wilt en je laat zien dat je je ergens voor wilt inzetten. Je kunt ook anders zeggen, je kop boven het maaiveld wil uitsteken. Ja, weet je, daar kon ik met de toenmalige directeur ook goed uit de voeten. Dat hij mij kansen bood. Soms dwing je dingen af, maar soms moet je de kans ook krijgen om het te laten zien. Dus dat heeft mij ook op een gegeven moment weer aan de studie gezet. Bedrijfskundestudie opgepakt. En daaromheen nog een aantal andere dingen opgepakt. Op het gebied van communiceren. Maar ook op het gebied van arbeidswetgeving. Dat soort zaken. En dat zijn dan kansen die je krijgt. Dus dat wil ik ook zeker benoemd hebben. Ik heb de kansen gekregen en aangepakt. Maar je moet ze wel krijgen. Want je had misschien je rol bij HBO's misschien Eerst was je wel dan natuurlijk de bedrijfsverzorger misschien. Ja. En kwam er een moment dat je omging naar het uitzendbureau? Ja, het is begonnen met dat ik solliciteerde op de functie werkverdeler. Mijn leidinggevende die ging wat anders doen en ik heb daarop gesolliciteerd. En dan word je dus aangenomen door een aantal bestuurders en door een aantal collega's. Want die zaten in de sollicitatiecommissie. Ja, die hebben mij de kans gegeven te mogen doen. En dan word je feitelijk leidinggevende in je eigen team. Nou, dat was best wel een uitdaging, want ik moest ook een aantal mannen van, ik was toen denk ik, wat zal het zijn, 30 zoiets. Ja, en dan moet je mensen van 55 een functionerings- en beoordelingsgesprek mee doen. Ja, dat is al wel een dingetje. Ja. Maar goed, de kans gekregen en ik denk dat ik dat ook wel goed doorstaan heb. Ik kan hem, laat ik het anders zeggen, ik kan iedereen recht aankijken. Zo sta ik ook in het leven, maar dat is goed gelukt. Kreeg je de loyaliteit ook omdat je gewoon ook wel met je poten in de klei had gestaan? Ja, maar ik denk de meeste loyaliteit ontstond door het feit dat ik dat heette destijds Kring 1035, dat was ons werkgebied. Maar in een paar jaar tijd liet zien van, hey joh, weet je, we kunnen gewoon veel meer als alleen die koeien melken. Dus ik maakte enorm veel MKB-bedrijven gewoon klant. En we gingen ook andere markten aanboren. En het leuke was dat AB dat ook heel leuk vond. Dat je gewoon verbreding van markten deed. En dus we gingen ook van, ik begon met een groepje van 35 mensen. En 3 jaar later hadden we er 100. En de omzet die steeg enorm. En voor mij was het erg leuk met de afwisseling zeg maar, tussen het MKB, agrarisch en het midden-kleinbedrijf. Dus de aannemers, de loonbedrijven, metaalbedrijfjes, bedenk het. Dat was natuurlijk in de tijd dat ik met mijn uitzendbureau dacht van ABO's, wat bemoei je je mee? Blijf in de agrarische sector. Nee, dat was jij. Dat was ik. Ja. Ja. Nee, maar zo was het wel. Ja. En toen kwam ik er ook achter dat je altijd dealt met de eigenaar. Altijd met degene die over de portemonnee gaat, maar ook gewoon met de ondernemer rechtstreeks. Dus niet via een inkoopptransitie of allemaal niet. We doen ook een bak koffie of 2, of we stonden een uur aan het voerrek tussen de koeien. Ja. Bedenk het, weet je. En daarmee was een deal nooit zo spannend. En dat is ook een ervaring die ik nog steeds bij me draag. Weet je? Probeer met die ondernemer in gesprek te gaan. En natuurlijk hebben wij inmiddels ook wel een aantal klanten waar een inkoopafdeling zit of waar een afdeling HR zit. Maar het is zo plezierig ondernemen als je direct met zo'n ondernemer kunt afstemmen. Ja. Ja. En dat past ook heel goed bij mij. Dat heb ik daar ook ervaren. Ja. Dus als je kijkt terug... En hebben toen die ondernemers andersom ook aan jou ervaren? Als ondernemer had toen natuurlijk met een accountmanager, later regiomanager te maken. Die moet natuurlijk daar ook het gevoel gehad hebben van, ja, kan ik gelijk met die Ronald zaken doen? Of moet hij eerst nog naar boven toe en vragen of hij het wel mag, zeg maar? Nou, ik vroeg niet zoveel binnen AB. En ik had nog wel eens discussie in dat ik moest knokken om bepaalde dingen te bewerkstelligen. Van, zo gaan we het wel doen. Dus er zat wel eens een wrijving. Maar ik voelde mij altijd gesteund door de directeur, Richard Hering. En dat maakt het dan wel makkelijker. Ja. Ja, kijk, en zonder wrijving geen glans. Dus het moet af en toe ook wel eens even schuren in een organisatie. Daar ben ik ook wel van. Ja. Ja, weet je, en
Op een gegeven moment heb ik met collega's hebben een vestiging in Bijlen geopend, later in Klasinaveen. En zo ging eigenlijk het balletje een beetje rollen, dat je ook wat meer zelfstandigheid in de regio kreeg. Van oorsprong werd het natuurlijk allemaal centraal georganiseerd. Vanuit Almen, ja, hoofdkantoor. En die decentralisatie, ja, dat was gewoon, dat was voor mij eigenlijk ondernemen zonder risico. Om het dan maar zo te noemen. Ja. Ik mocht van alles wel realiseren. Tuurlijk, er moest wel wat verdiend worden. Dat spreekt voor zich. Maar je mocht wel, je mocht het wel oppakken zoals je dacht dat het goed was. Ja. En dan kun je ook heel veel leuke dingen bereiken. Ook als team. Zo, dit was het eerste gedeelte van de podcast voor DGA's. Heb jij een vraag aan deze ondernemer? Dat kan. Stuur dan een mail of een comment onder dit bericht. En dan zullen we deze doorspelen aan de ondernemer. Wil je elke week geïnspireerd raken door deze podcast? Abonneer je dan op het kanaal op YouTube, Soundcloud, Spotify, Apple Podcast, waar je deze ook maar luistert. En dan word je elke week op de hoogte gebracht als er weer een nieuwe podcast online staat. Dan gaan we nu door naar het tweede gedeelte. En nu ga ik het voor mezelf doen. Wat was het moment dat je machine uitgegroeid was? Nou, wat ik zag eigenlijk al in 2010, 11, dat wij stonden gewoon voor een enorme uitdaging met te veel mensen in vaste dienst. Wij waren als organisatie eigenlijk niet meer flexibel. En daarnaast zag ik ook dat er te weinig oog was, zeg maar, voor de klant. Zie je dan dat gebeuren? En dan wordt het eigenlijk heel langzaam een jas die niet meer bij je past. Dat is wat het is, Cor. En dan stapt de directeur op. Richard is toen uit de organisatie gegaan, Richard Hering. En toen kwam er een nieuwe interim directeur. De man is nog directeur, maar die kwam als interim. Ja, weet je, en daar had ik geen klik mee, persoonlijk niet. Dan stond dat niet alles in de weg. Was dat, als je nu terugkijkt, was dat wel, nou hij zit er nog steeds in, was dat wel de juiste man op de juiste plek voor dat moment? Voor dat moment zeker, hè, want er moest wel wat gebeuren. Of het de man is bij de organisatie passend, dat is niet aan mij om dat te oordelen. Maar dat was voor mij wel het moment dat ik dacht van, hé, maar nu, en nu weet ik niet of AB nog wel mijn organisatie is. Hij heeft mij op 30 mei in 2012 ontslag gegeven. Met mij nog een aantal regiomanagers. Feitelijk werd er een laag uitgesleuteld. Ja, en dat heeft mij wel opgebroken. Ik heb daar fysiek last van gehad. Ik heb, hoe lang heb je er gezeten? 28 jaar. 28 jaar? Ja. Dat is niet niks, hè? Nee. Dus dat brak mij ook nog wel op. Ik heb nog een hartinfarct in die periode gekregen. Maar het was ook een reset. En in de periode daarvoor had ik wel eens bij mezelf gedacht van waarom ga ik het niet zelf doen? Weet je, en dan, wat staat je dan soms in de weg om ontslag te nemen? Dat is dan toch ook wel dat veel dingen goed geregeld zijn. Pensioen, auto, inkomen. En loyaliteit naar de organisatie, zeker. Dat stond ook in de weg. En weet je, en dan kom je op zichzelf in een situatie terecht als je dan ontslag krijgt. Dat eigenlijk de weg open wordt gezet voor wat nieuws. Maar goed, ik moest eerst even wat herstellen en ik moest dus eventjes wat fit worden. Dus ik heb eigenlijk een half jaar de tijd genomen om de business case Bats Uitzendbureau vorm te geven. Ik heb nog een team van 10 boeren gevraagd om mee te denken. Daar hebben we nog 2 dagsessies mee gedaan. Goh, wat moet je dan wel in zo'n agrarische markt doen en niet? Want voor mij was wel heel duidelijk, ik begin met die agrarische markt. Maar ik heb voor mezelf in de case ook eens neergezet van, toen ik begon in mijn eerste rol als werkverdeler, vanuit huis, kleinschalig, samen met mijn vrouw, want die hielp gewoon mee. Ja, dat was ook wel een leuke tijd. En je kent iedereen wie je aan het werk hebt, je kent je klanten, je gezicht in de regio. En wat ik al eerder gezegd heb, weet je, als je dan met de ondernemer zelf zaken doet, ja, dan is het ook niet altijd zo spannend. Dus waarom kunnen we niet nog weer terug naar die situatie? Ja, je was wel 47. Ja, 46, klopt. 47. Ja, maar dat vind ik echt super knap als je dan de ballen hebt om dat te doen, zeg maar. Ja, maar goed, wetende, weet je, als het niet zou lukken,
zat ik voor mezelf daar niet zo over in. Want zo sta ik er eigenlijk nu nog in. Joh, dan ga ik gewoon 45, 50 uur melken in de week. En dan kom ik er ook. Ja. En als je er zo in staat, dan is dat niet zo spannend. En wat mijn vrouw en ik geleerd hebben vanuit het ontslag, is eventjes op de handrem. Dus kosten de deur uit. Even goed voor jezelf en je gezin de balans opmaken. Van, want WW valt niet mee als je daarin terecht kwam. Ik kwam niet in de WW door mijn hartinfarct, maar in de SW. Maar het inkomenstechnisch is precies hetzelfde. En de ervaring daarvan is prima geweest. Maar dan moet je wel stappen terug. Dat hebben we als gezin ook met elkaar gedaan. En pas op de plaats gemaakt. Ja, en dan is die conclusie van, als ik 50 uur ga melken in de week, prima. Dan kan het. Ik wist nog niet van het hartaanval. Wat gebeurt er met je als je een hartaanval krijgt? Wat gebeurt er? Hoe word je daarna ben je een ander mens? Of wat? Kun je daar iets van vertellen wat dat met je... Je lichaam laat je in de steek. En ik ben wel iemand die gewend is veel energie te hebben. En daar ook gebruik van te maken. Ja, en de energie was gewoon weg. Weet je? En in het ziekenhuis heb ik dat ook een paar keer aan de artsen gevraagd. Van, krijg ik mijn energie terug? En het antwoord wat ik daarop kreeg, dat heb je zelf in de hand. Dan zul je met je lichaam ook wat moeten doen. En dat heeft mij ook wel gemaakt dat stoppen met roken is een dingetje. Wat zuiniger zijn op je lichaam. Ik ben aan het fietsen geslagen. En ik had net nog even vorige week teruggekeken, maar ik heb vorig jaar bijna 7000 kilometer gefietst. Dus dan moet je met regelmaat pakken. Ja. Is tweeledig, ik kan mijn energie daar goed in kwijt en ik krijg de kop heerlijk leeg. Dus ja, weet je, ik sla geen week over. Gisteren was het wit buiten, ik denk ja doe ik het. Ja, het was toch glad, dus hebben we niet gedaan. Dus heb ik 10 kilometer gewandeld met mijn vrouw. Kijk. En dat is ook goed. Ja. Heel andere spieren lopen ja. aan. Maar even terug, wat doet dat? Het vertrouwen in je lichaam is zoeken. En dat kost tijd. Ik moet zeggen, we zaten in een revalidatiegroep in Meppel en dat heeft me daar wel bij geholpen. Ja, en op een gegeven moment dan ervaar je weer als je een hartslag hebt van 180 dat hij gewoon wel door blijft doen. Ja. Het duurt even voordat je daar weer bent, maar als je daar al 1 keer bent, dan zie je ook wel dat het ook maar weer goed komt. Ja, ik heb geen idee, want ik heb het niet gehad. Dus, maar als ik het dan hoor, dan denk ik wel even, wat doet dat dan met je? Want je hebt natuurlijk 28 jaar in een opbouwende misschien. Hè? Nou ja, wat bij mij de oorzaak van het infarct is dat je feitelijk in een dynamische functie zit. En ik kwam binnen op verzoek van dat gesprek met die directeur samen met een jurist en hoofd HR. En in 3 minuten tijd wordt een dienstverband van 28 jaar vol energie stilgezet. En stil, dat betekende ik kon niet meer bij mijn mail. Mijn telefoon was afgesloten. En ik hoefde niets meer. En je moet je eigenlijk voorstellen dat je op de snelweg rijdt met een koerssnelheid van 130. En je wordt stilgezet en je mag geen millimeter meer verder. Linksom niet, rechtsom, je mag niks. Ik kreeg nog een contactverbod mee. Ja, en dat heeft zich... Dat is iets minder, dat is iets anders als in zo'n botsopserver vliegen, zeg maar. Zo moet je het zien. En fysiek heeft zich dat bij mij dus geuit in een infarct. Het had ook wat anders kunnen zijn. Dat hebben ze mij ook wel uitgelegd. Ja. Maar het lichaam gaat daarna acteren en dat heeft zich dus 14 dagen later zeg maar, in een infarct geuit. En op dat moment heel spannend. Hè? Je gaat dan in een ambulance weg en niemand weet wat er aan de hand is. En dat geeft ook veel spanning thuis. De kinderen waren er ook bij. Maar goed, ik moet zeggen, met elkaar hebben we dat overleefd en doorstaan. En weet je, die ervaring is er ook 1. Ja. Nee, goed, achteraf kun je zeggen, je had het misschien niet willen missen, maar je had het ook niet willen hebben. Hè? Nee. Beide kanten. Zo is het. Dus december 2012 toen gestart met Bas. Ja. Bas, ook wel mooi, dus Bas als een schop, hè? Ja, weet je waar die voor staat? Feitelijk is de naam is ontstaan doordat de interim-directeur destijds mij eruit kikte. En de andere dag dacht ik, god, hij Bas mij er gewoon uit. Hij doet het. Ja. En daar is de naam Bas uit ontstaan. En weet je, het zegt natuurlijk wat jij zegt. Het zegt over cultuur, het zegt over wat we doen. Dus we hebben ook bewust de schop in het logo staan. Dus de naam is Bats, maar de schop staat er ook bewust in. Ja, staat eigenlijk gewoon voor aanpakken en doen.
Ik weet nog dat ik denk een jaar 4, 5 geleden, toen mijn vrouw en ik, mijn vriendin en ik, heel veel gingen lopen in de ronde. Dus denk ik, je dochter heeft daar denk ik een keer een sticker van Bad op een lantaarnpaal. Ik zei op een gegeven moment Bas IJzerbureau. En toen dacht ik, wat een leuke naam is dat. Dus dat was de eerste keer dat ik met Bas in aanraking kwam. Dus dat was wel mooi, ja. Ja, dat klopt. Ze hebben daar wat stickers geplakt. Ja. En ja, dat gebeurt. Ja. Maar goed, gestart. Je zegt eigenlijk een beetje, nou misschien van nou, ja, het was eigenlijk niet zoveel risico. Maar goed, je begint wel. Ja. Op je server begin je voor jezelf. Kun je eens wat over die beginjaren vertellen? 2 dingen eigenlijk. Begin nooit zonder plan. Begin niet als kip zonder kop. Weet je? Dus, Weet je dat? Nee, we hebben kijk, mensen denken wel eens dat het heel makkelijk gegaan is. Maar ik geef het je te doen als jij straat voor straat de boeren moet bezoeken en moet overtuigen met van joh, je moet mij bellen en niet AB. Om het dan maar zo te noemen. Ja. Maar dat geldt ook voor de personeelkant. Hoe kom je aan mensen? Ik moet er wel bij zeggen, kijk, 2012 zaten we onder in de recessie. 2013, 12. Het kon alleen beter gaan, zou je zeggen. Ja, en we hadden natuurlijk wel aanbod van mensen. Raar, maar er zijn wel heel veel mensen gewoon vanzelf naar ons toegekomen. En dat heeft ons enorm geholpen. Maar goed, ik moest ook met regelmaat zelf op de bok of in de melkstal. Want ik zei wel, we hebben een melker, linksom of rechtsom. En anders kom ik zelf. Dus dat speelde ook. En we zitten nu in een heel mooi gebouw, maar deed je toen nog vanuit huis? Nee, we zijn eerst eventjes bij Jaap in een slaapkamer. Maar al heel gauw konden wij een boerderij huren in Frederiksoord van de Maatschappij van Weldadigheid. Daar heb ik ook een warme band mee. En die bood ons een voorhuis aan, wat we dus als kantoor konden gebruiken. En ik zeg wel eens, daar hadden we het keukenkamertafereel. En in de herfst deden we de gaskachel aan en hadden we de hele dag de ramen beslagen. Dat had wat. En toen we in 2017 dit pand betrokken, was een van de dingen wel dat we die huiselijke sfeer terug wilden laten komen. Ja, wat kun je eens wel vertellen over dit pand? Ja, het is een voormalig restaurant. En dat stond al vanaf 2012 te koop. De eigenaar woonde bovenin. En die had de illusie dat ooit iemand met zijn horecabedrijf wel verder zou gaan. Maar door de recessie is dat nooit gebeurd. En Sascha en ik hebben eigenlijk al wel een aantal jaren met het plan gelopen van god, dat pand, daar moet je toch wat mee kunnen. Groot pand, veel inhoud. Ook niet oud. 86 nieuw gebouwd. En alleen toen we in die boerderij zaten, toen speelde dat nog niet zo op. Maar die maatschappij die vroeg ons in 2016 van je moet toch eens gaan uitkijken naar een andere locatie, want wij willen wat anders met die boerderij. En toen hadden wij 3 jaarcijfers aan te bieden bij de bank, want daar begint het mee. Ja. Kun je van alles willen, maar als de bank zegt, wat wil jij, maar wij willen niet, dan heb je een probleem. Ja, maar hoeveel FTE's had je toen? Nou, we zaten toen denk ik op een 150 mensen aan het werk. En 2013 hadden we natuurlijk amper inkomen, maar 2014, 15 waren goede jaren. En 2016 hadden we weer groei gerealiseerd. Dus de bank wou wel met ons meedenken. Het is wel even een strijd geweest, maar goed, volgens mij kent elke ondernemer dat wel bij een bank. Dat je af en toe ook even die momenten moet hebben. Maar dan geloofden ze bijna niet dat de cijfers zo goed waren? Ja, dat klopte. En ik zat in een MKB en later werd ik overgezet naar grootzakelijk. Door de Rabobank, dat is onze huisbank. En weet je, daar speelden ook diverse dingen. Maar het was ons eigenlijk alleen maar te doen om een financiering te krijgen voor aankoop van vastgoed. Want tot op de dag van vandaag draait Bas uit zijn bureau gewoon zelfstandig zonder financiering. En dat is ook wel heel prettig. Ja. En dus we hebben elke keer de groei gefinancierd vanuit eigen middelen. Vanuit winst, om het dan maar zo te zeggen. Dus toen de bank daarin meeging, toen hebben wij dit pand gekocht. En toen hebben wij in 16 weken tijd, met ongeveer 25 mensen van onszelf, met eigen regie, het hele pand omgeturnd van een woning-restaurant naar een bedrijfsverzamelgebouw. En dat was ook kikker. Ik was zelf elke morgen om 6:30 op kantoor. We deden sheets aan de band met stift, whiteboard sheets, met het weekprogramma. Ja, en daar hebben gewoon veel mensen ook gewoon werkervaring op gedaan. Het zij in de sloop, het zij in de bouw, met het hele pand gerestyled. Dak en wanden zijn blijven staan. Er is een binnenschil ingebracht. We hebben het zover weten te brengen dat het een A-label heeft als pand.
qua energie. En inmiddels hebben wij alle ruimtes verhuurd. Naast Bats Uitzendbureau en Stichting Verhuurd zitten er nog 5 huurders in het pand. En heel tevreden. En het leuke is ook, wij ondernemen dus in Nijensleek. Ja. Dus of all places kan iemand zeggen. Maar we hebben hier een rol als werkgever, maar ook als ondernemer. We doen een stukje advies. Ja, en we hebben ook nog een dorpshuisfunctie in het pand. Dus we zijn wel redelijk thuis in de gemeenschap Nijensleek. Ja. Ja. Nou, ik zag, ik heb natuurlijk wat huiswerk gedaan, maar je hebt inmiddels zo'n 300 man aan het werk. Dan ben je hier denk ik in Nijensleek best wel een van de grootste ondernemingen. Ja. Terwijl, het is niet meer, je hebt maar een uitzendbureau, zou ik maar zeggen. Wat doet dat met jou als, je hebt dan daarmee ook een bepaalde verantwoordelijkheid. Ja, weet je, die kwam met name dit voorjaar natuurlijk ook bovendrijven. Als je dan geconfronteerd wordt met corona. En daar hebben wij natuurlijk ook mee te dealen. En dan de wetenschap dat de helft van de mensen, hetzij een jaarcontract of een dienstverband van onbepaalde tijd heeft. Want die hebben wij ook. Ja, welke verantwoordelijkheid brengt dit met hem mee? En loop je tegen collectief ontslag aan als een bouw in de lockdown gaat? Of, ja, dat zijn wel vraagstukken waar Sascha en ik samen wel over nadenken. En hoe ga je dat dan doen? De gang is natuurlijk vaak dat een uitzendbureau de mensen zo weg kan doen. Nee, maar is niet door zo. het hele vaarsysteem is dat natuurlijk niet meer zo. Nee. Je bent flexibel doordat je meerdere relatie hebt en dan iemand makkelijker elders misschien kan plaatsen. Ja. Dat is de flexibiliteit die je kunt bieden. Maar je hebt ze wel vaak vast aan de broek. Je hebt wel een loondoorbetalingsverplichting. Weet je, en natuurlijk heb je wel gelukkig dat het nu gebeurt en niet in onze beginjaren. Want we hebben natuurlijk wel wat reserves opgebouwd om dit soort dingen te kunnen overleven. Ik zeg ook wel eens, als je nu zo'n situatie krijgt met de sneeuw in Madrid en we krijgen dat hier, ja, dan weet ik ook wel dat ik 50, 60 man een aantal weken niet weg kan zetten. Nou, dan moet je je wel voor indekken. Ik vind ook dat dat een verplichting is vanuit goed werkgeverschap. Je zult ook moeten staan voor je mensen. Dat breng ik in ons team ook wel eens naar voren. Kijk, als niemand voor ons aan het werk wil, hebben we ook niks. Kun je nog zoveel willen verkopen, maar je bent wel afhankelijk dat de mensen ook voor jou willen werken. Ja. En, ben je een ondernemer die nog graag steeds tussen de mensen wil staan? Ja, graag. Ik voel me ook niet meer dan dat. Weet je, ik weet best wel hoe de rolverdeling is. Echt wel. Maar nee, ik doe net zo graag mee. En ik ben me ook terdege bewust, als ik kijk naar de hoeveelheid jonge mensen die wij aan het werk hebben, dat daar ook mee te maken heeft. En dat je weet wat de jongeren bezigt en dat je weet wat er speelt, zeg maar, in die doelgroep. Ja. Kijk, en we hebben best veel mensen vanuit ons eerste jaar in 2013 hier nog op de loonlijst staan. Die hier gewoon al 8 jaar bij ons werken. Ja. En daar zijn we ook trots op. Want dat zegt ook wat over ons en over de relatie met die mensen. Ja. En wat ik ook echt belangrijk vind, is dat je even weet van, hoe zit het bij de mensen thuis? Wat speelt daar? En dat je daar ook oog voor hebt. Maar kun je van die 300 mensen, kun je ze dan allemaal nog persoonlijk kennen? Nou, ik durf mijn hand er niet voor de 300 in het vuur te steken, maar wel voor 275. Ja. En dat is eigenlijk gewoon omdat al jaar in jaar uit je al die samenwerking hebt. En is dat misschien ook een persoonlijke kracht van jou? Ja, dat is wel mijn ding. Maar dat geldt ook voor de klanten. Weet je, we doen hier af en toe wel eens gekscherend zo'n vraagmomentje van en waar zit die klant en hoeveel koeien heeft hij en wat voor melkstal of wie werkt daar? Nou, dan sla ik de plank nog niet zo gauw mis hoor. Nee. Ja. Maar dat is ook wel mijn ding. Ja. Weet je, en het kan nu niet. Daar worstel ik zelf mee met die corona, dat ik niet zo even op de pof het gebied in kan gaan en even 10, 12 bedrijfjes bezoeken op een dag. Of soms nog meer. Gewoon even om de hoek. Hoe is het? Loopt goed. Weet je, hoeft allemaal niet zo hoog. Heb je het gevoel dat je niet terecht kunt? Of... Nou, ik vind het verantwoordelijkheidstechnisch niet goed. Weet je, want ik zal het maar op mijn geweten hebben dat ik op die plekken het gebracht heb. Dat ik het breng. Ja. Onbewust, laat dat helder wezen. Ja. Ik bedoel, we hebben een sneltest hier op kantoor, dus, maar dat is het niet. Je kunt het onbewust, dat wil ik dan niet op mijn geweten hebben.
Dus we hebben dit jaar ook, want ik bezoek elk jaar aan het eind van het jaar al mijn klanten. En al de actieve klanten van het jaar. Dit jaar niet gedaan, hebben we een hele leuke kaart voor gemaakt met een muziekje en een tekst erin. Maar dat doet me gewoon eigenlijk wel een beetje zeer. Voelt toch wel iets anders, hè? Ja, dat is niet leuk. Ja. Dat is gewoon niet leuk. Ik heb nog heel veel vragen voor je, maar nog even de rolverdeling tussen Sascha en jou. Hoe zit dat? Wat is typisch Sascha en wat is typisch Ronald? Sascha is direct. Ik ben niet altijd even direct. En dus... Omdat je niet wil zijn, omdat je niemand pijn wil doen? Of? Ja, ik ben nog wel eens iets wat genuanceerd, zeg maar. Sascha die zegt gewoon, zo is het. Dus dat is voor mij soms wel een eye-opener. Ja. En, terwijl jij vanuit huis uit, was het van doe dit, doe dat. Ja. Hè? Dat is... Ja, maar dat is toch anders. Oké. En wat ook meespeelt is dat wij wel een eenheid zijn. Alleen anders. Sascha die is recht door zee duidelijk, alleen geen ondernemer. Dus die komt nog wel eens met risicomanagement. Oké. En dat is wel prettig. Want ik zie kansen, want we doen dus naast wat we hier doen, hebben we ook nog een fietsverhuurbedrijf. En wij doen ook nog iets met circulaire economie. We hebben de boerderij in Frederiksrood gekocht, waar we ooit begonnen zijn. Daar hebben we ook nog een heel plan op geschreven. En dan is Sascha wel iemand zeggen van ja, maar hoe zie je dat dan? En hoe gaan we dat dan doen? Want weet je, je kunt alles wel willen, maar waar dient het toe? Dus dat is wel... en een ander aspect is natuurlijk wel... ik bemoei me met thuis niet. In de zin van, ik ben er wel. We zijn samen getrouwd. En vind ik ook nog steeds hartstikke lief. Dus dat mag ook gezegd worden. Maar Sascha die runt wel alles eromheen. Ja, maar ben je dan nog een beetje de vrijbuiter die nog een beetje zijn vrijheid nodig heeft? Als ik dat niet heb, dan sterf ik af. Dus ik moet ook wel gewoon de dingen kunnen doen die ik bedenk. Ja. En dat kan heel divers zijn, maar die ruimte ben ik nodig. Ja. Sluit mij niet op. Ja. Maar dat weet ze ook. Aan de andere kant is, we eten elke avond om 5:15. Of ik er nou wel ben of niet ben. En ik word ook wel ingedeeld, zeg maar, van, goh, haal jij Josephine even op bij Street Dance? Of zo. Ja. En weet je, Sascha heeft nu haar eigen ding met Stichting Verruut. Dus we ondernemen onder hetzelfde dak. Ja, en dat is natuurlijk wel bijzonder dat je dan gewoon elke middag eigenlijk samen luncht. Ja. Met ons team, weet je. Dat is wel heel waardevol. Ja. En gisteren hebben we 10 keer midden samen gewandeld en de hond mee. En dan passeert eigenlijk alles wat we doen nog wel even de revue lopende weg. Ja. Ik heb nog even een paar dingen die ik aan wil stippen. Je bent eigenlijk altijd, naast dat je je bedrijf hebt en zo. En, je bent een beetje ADHD, dus altijd nog energie. Vrienden allerlei dingen doen, maar daarnaast ook politiek. Wat is dan als ondernemer wat je dan nog in de politiek aantrekt? Omdat politiek vaak toch wel eens stroperig wordt gezien. Daarom zit ik ook niet in de gemeenteraad. Ik vind mijn rol in de fractie plezierig. En dat heeft eigenlijk ook mee te maken, ik vind ook nog wel eens ergens iets van. En ik heb wel in mij, zeg maar, als je ergens wat van vindt, dan moet je niet met losse vlodders gaan lopen gooien. Dan moet je ook gewoon zo groot zijn om je ergens voor in te zetten. Weet je, dus dat is eigenlijk mijn rol in de fractie, dat ik ze soms voed, maar soms ook gewoon dingen mee bedenk. Hoe vliegen wij bepaalde ontwikkelingen in zo'n plattelandsgemeente aan? Als ik bij ons kijk, we hebben 2 nationale parken in de gemeente. We zijn geografisch groot, we hebben 18.000 inwoners, bijna 19.000. Dat vind ik van het ondernemerschap en van het platform waar je dus economisch op acteert. Daar heb ik nog wel wat mening over en daar vind ik ook wel wat van. Dat is dan politiek, Ronald. Ik heb daarnaast begrepen, jij doet zoveel dingen. Je bent nog voorzitter van de stichting Spoolplaats, volgens mij. Misschien kun je daar wat over vertellen. Ja, ik ben nog even benieuwd naar het ondernemersfonds. 75 bedrijven in zitten. Ja, we hebben Spoelplaats is een club van boeren en een aantal MKB-bedrijven. En wij exploiteren daar een wasplaats voor trekkers en machines.
Maar dat is niet zo ingewikkeld. Ooit dat ding met veel subsidie gerealiseerd. Dus hier in Westervelde zijn de wegen allemaal schoon. Geen modder op de wegen. Nee, dat is niet wat het is. Nee, dat is het niet. Het is dat de machines op een verantwoorde wijze worden schoongespoten van bagger en vetten. Dat wordt gescheiden. En er zijn een aantal meer in Westervelde die dat hebben. En wij hebben hier voor de voormalige gemeente Vledder eigenlijk een spoelplaats. En dat vergt een kleine bestuurlijke rol. Corso Frederikssoort ben ik mee gestopt. Na 8 jaar, ik vond... Als je 8 jaar in een bestuur zit, dan is het ook goed om een keer te verfrissen en te vernieuwen. Dus ik ben weer toegetreden tot de Corsowagen Bouwers. Dat heb ik daarvoor ook een hele periode gedaan. En alleen dat ligt nu even door zo'n corona stil. Ja. Het ondernemers... Nederland nog? Ja. Wat zeg je? Dus MKB Nederland? MKB Nederland ben ik ambassadeur voor Westerveld. Voor gevraagd. Ja, dat vind ik eigenlijk leuk om te doen. Dat zet je netwerk op een andere manier open. En ik doe mijn best om Westerveld goed te vertegenwoordigen. Als ik kijk wat wij met de regio-deal als Westerveld binnengehaald hebben, hebben wij goed ons best gedaan. De Human Capital Agenda is wel een beetje mijn ding binnen de gemeente. Ja goed, en we hebben ook wel wat werkgroepjes rondom circulaire economie. Nieuwe initiatieven. Zijn er bezig met een circulaire hub. Nice en Nice Tracks doen we wat dingen mee. Dus ja, weet je, laat mij daar maar wat in bewegen. Dat vind ik heerlijk. En dat is ook wel wat ik nodig ben naast mijn werk. En dat heb je dat, want jullie doen het hier vanuit 1 locatie. Heb je die 300 man die je aan het werk bent. En ik denk dat iedereen, ik ondernemer die het hoort, denkt 300 man vanuit 1 locatie met een team van, hoeveel mensen zijn er? 5. Dat is heel erg knap. Hoe heb je dan nog tijd over om nog zoveel daarnaast nog te doen? Het vraagt 2 dingen. Dat is structuur, maar ook de juiste mensen om je heen. Weet je? En als je de structuur goed hebt en daarmee de verantwoordelijkheden netjes hebt liggen, waarmee je de mensen in je team de verantwoordelijkheid kunt geven, kun je zelf ook veel vrijheid toe bedelen. Vrijheid in de zin om andere dingen te kunnen doen. En dat is gewoon heel belangrijk. Dus we hebben een hele kleine, platte organisatie, waar de taakverdeling gewoon helder is. Ja, het zijn allemaal dames inmiddels, maar waar voor de dames wel een uitdaging ook ligt om het te mogen doen, zeg maar. En dat maakt het heel plezierig. Kijk, en dat is ook wel eens wat ik andere ondernemers ook wel meegeef, weet je. Voel jezelf niet te groot of te goed om iemand aan te nemen die op bepaalde fronten veel beter daarin is. Wat het dan ook mag zijn. Hè? Of dat dan een financiële kant is of een juridische kant, dat maakt niet uit. Maar weet je, dat is alleen maar goed, denk ik. Maar ik zou je bijna zeggen, als je succesvol ondernemer wil zijn, verzamel vrouwen om je heen. Want dan... Nou ja, en dat vraagt altijd wel een eigen plek, zeg ik wel. Want dat merk ik in Huizen Visser ook, weet je, het synchroniseert een beetje. Ik zal er niet verder op ingaan, maar je moet ook momenten hebben dat je je terug kunt trekken op je eigen kantoor. Ja. Heerlijk. Ja. Nou, kijk, wat ik misschien naar ondernemers mee wil geven, want dat heb ik zelf ook wel zo ervaren, want ik ben natuurlijk op een later tijdstip gaan ondernemen. Ja, weet je, volg wel gewoon je eigen plan. Laat je niet van de wijs brengen door wat de buitenwereld soms vindt. Luister wel, haal daar goede dingen uit, maar volg gewoon je eigen plan. En dan zijn we nu aangekomen aan het einde van deze podcast voor DGA's. Wil je regelmatig geïnspireerd worden door de verhalen van andere DGA's? Abonneer je dan op deze podcast. Ben je DGA en wil je wel eens verder praten over de onderwerpen die je gehoord hebt? Dan maak ik graag een afspraak met je. Je weet mij vast wel te vinden. Voor nu zeg ik wens je nog een fijne dag. Hoi!